Jan! Jan, hoe is het? Ja, goed. Goed. Mooi zo. Oké. Maar Hoenekop Festival is maar 1 keer per jaar, hè? Ja. Ja. En dan kun je elke keer kaarten 4 van tevoren. Ik had het online besteld. Kaartjes al binnen. Ja, ik had het verleden week gekregen. Daar hoeft hij net druk meer om te meetje. Je gaat regelen. Bram, kom eens even hier, jongen. Hé, mandje. Ik zit je kaarten voor het Hoenekop Festival. Volgens mij straat. Ik moet 10 kaarten waaien. Du krijgt in mijn stonje vrij. Zo, en ik zet mijn vrouw en 2 ben Tom een beetje op de bank. Zo, dan kijk ik een keer laat thuiskomen. Kan ik ze van jou nemen? Ik ben al hier een fan, maar ik ben nooit op festival geweest. Zoals die kaarten nu, dat zou zonde wezen. Waarom keep je ze zelf niet? Tja, ze zijn nogal jonger. Maar kijk ze net gewoon van die krijgen. Ze binnen jongen en ze duwen. Net. Ze zijn 20 euro het stuk. Naar in de vavenkeep. Allemachtig, wat jong die vent naar drank. Wat is er met hem gebeurd? Is van de steiger houdt de andere. Hij is mooi op het werk. Oh, dat is echt net baas, maar joh. Hij is maar raar, hè, met deze man. Wat is hij? Wat is hij? Zet er naar uit. Ja, helemaal blauw. Ik zet hem wel even een skeer in de nek. Ja, strak blauw. Karaoke. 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 Dit hier ik weer helemaal mee. Hoenekop Festival. Hé man. Hé, is dat dat? Ja jongen, ik jaren dat in het ziekenhuis lijst. Denk maar een biemsje. Maar wat is er gebeurd jongen? Ja, dan sta je er ook later. Dat meen je niet. Ik is er nou wel bijwijzen, 15 oktober, Hoenekop Festival. Ik wil eerst geen vrij krijgen, maar ik zit nou toch in de ziektewet. Tja, kan je jongen je never van die mij aan. Knap ze dan op. Oh, lekker goed. Nou ja jongen, ik snap de kist net in de zaal staan. Als die naam even opschroeft, dan regel ik mij doen dat er even achter zit de kist. Kist die ik niet zeer doen. Hoe hoor ik het dan? Ja, alsjeblieft. Wij gaan nou, wat regelen, joh. Hey, show die 15 oktober, hè? Rustig hoor. Chef special. Ja. Ik doe net van die stijger. Oh, donder.